Hallo, welkom bij Into3 e-learning. En heeft u een technisch probleem, dan helpen we u vandaag verder met dit onderwerp. En dan zie je daar plotseling achteraan in uw voeding, zie daar ineens weer een elko of een condensator zitten. En die zit al achter de spanningstabilisator. Dus met andere woorden, we hebben al perfect gelijkspanning. Waarom zou je dan nog een condensator gaan plaatsen op deze plaats? Wel, dat is heel eenvoudig. Mocht er eventueel aan de achterzijde van uw voeding, dus met andere woorden uw verbruikers, mochten die verbruikers gaan variëren, dan zou het kunnen gebeuren dat er daar ook een inductieve belasting tussen zit en dat die eventueel een spanningspiekje toek, terugkoppelt op uw uitgang en dus uw elektronica kapot wenst te maken. Nu met een zeer eenvoudige elko te bestellen, bijvoorbeeld bij Conrad, dan kun je dus dit piekje of die rempel al gaan opvangen. Dit gaat uiteraard over kleine inductieve tegen EMK's, waarvan dat we toch nog, laten we zeggen, binnen een zekere marge blijven. Als dit echt iets groter wordt, dan kijken we eventjes naar een ander filmpje. Want daar zal ik uitleggen hoe dat je dan met een diode, we zijn weer vertrokken voor amper 10 cent. Maar goed, al die kleine stukjes helpen dus om uw voeding te gaan beschermen tegen defecten. Het is ook trouwens een manier hoe dat je standaard uw voeding al reeds, wanneer dat je een toestel hebt met een bestaande voeding, kun je ook deze altijd gaan helpen door daar gewoon een condensator bij te plaatsen. Koopt u een goedkoper elektronisch toestel, dan koopt u even nog een condensatortje bij. U zet die op die voeding en dan is die ook alweer een stukje beschermd. Zo, en hebben we weer wat bijgeleerd? Dan helpt u mij door te drukken op de subscribe-button. En natuurlijk mag u ook altijd onderaan nog wat commentaar nalaten. Alvast bedankt!